Goedemiddag allemaal, van harte welkom ook bij Kerk Online en ook bij de New Life Church en ook bij Facebook. En ik zal zeggen, laat je vanmiddag inspireren door het bovennatuurlijk woord van God. Want dat woord zal jouw hart, jouw gedachten en jouw persoonlijk leven gaan veranderen. Halleluja. Nou, voordat ik het woord ga brengen, wil ik bidden. Vader God, ik dank u wel. Dank u wel, Vader, dat ik hier vanmiddag mag staan. Heer, dat het een voorrecht is om in uw koninkrijk te mogen dienen. Heer, ik dank u ervoor, Heer. En ik dank u wel dat u mij wil gebruiken als een kanaal van uw liefde. Heer, en ik dank u wel, Vader, dat u een bijzondere woord voor de kijkers heeft op het internet. Heer, ik dank u ervoor in de naam van onze Heer Jezus. En ik zeg, volk van God, wees gezegend met de woorden vanuit de Geest van God. Amen. Zo, kijk eens aan. Welkom allemaal voor deze dag. Dit is een speciale dag. Dit is een mooie dag. Want deze dag heeft de Heer gemaakt. En daar begon Ilse, die begon daarmee. He, dat is ook een belangrijke dag. He, dat je weet dat God zijn liefde aan jou geeft. Amen. Vreugdeolie. Er zijn zoveel mensen vandaag aan de dag, ze kwijnen weg. Ze hebben geen vreugde meer in hun leven. Ze zijn depressief, omdat de duivel ze heeft gepakt. Maar prijs Jezus. Prijs Jezus, want ook God heeft de depressie onder controle in jouw leven. Soms kunnen we door moeilijke momenten ingaan. Van een verlies. Van bijvoorbeeld een familielid. Of van je dierbare dier. Die je mist. En dat het best wel moeilijk is. Maar op dat moment weet je ook dat de vreugde van God toch ondanks alles in je leven is. En dat is juist het mooie. Kijk, Gods liefde gaat naar jou uit. En dat is altijd bijzonder. Als ik door de hele Bijbel heen lees, lees ik over Jezus die zijn liefde gaat naar de mensen uit. Ja, als ik kijk naar Matthäus 8 hè, en dan van de reiniging van de Melaatse. Hè, toen hij de berg afgedaald was, zag hij daar een menigte. Hè, en er kwam een Melaatse, die kwam bij Jezus en die geloofde in Jezus. Want hij knielde voor Jezus neer en hij vroeg iets aan Jezus. Wat vroeg hij daar? Van Heer, hebt u misschien een stuk brood voor mij? Heeft u misschien een kopje koffie voor mij? Wat vroeg hij aan Jezus? Hij vroeg aan Jezus, wilt u mij reinigen? En ik denk dat het vandaag aan de dag heel belangrijk is voor de kinderen Gods en ook voor mij om te vragen aan God, wilt u mij reinigen? Want ik denk dat het belangrijk is dat God wil jou reinigen. Van alle ongerechtigheid wil Hij jou schoonmaken. En dus dit was een heel mooi voorbeeld van deze Melaatse man. Dat hij wou zich laten reinigen door Jezus. Hij kwam bij de rabbi. En hij zei op dat moment, Rabboni, alsjeblieft. Genees me. Alsjeblieft, raak mij aan. Want hij had geloof in Jezus. En op dat moment, toen raakte Jezus, die raakte hem aan. En die zei tegen hem, van ik wil het. Ik wil dat jij geneest. En dat is zo bijzonder. En dan, wat gebeurt er dan op dat moment? Als iemand Melaats was vroeger, in het Oude Testament, dan moest hij zich laten bewijzen dat hij wel werkelijk genezen was. Nou, vandaag aan de dag zijn er ook heel veel predikers, dat zijn fake predikers. Ze laten mensen opstaan uit een invalidekar, ze betalen mensen daarvoor, maar ze zijn helemaal totaal niet genezen. Of er wordt verteld dat iemand genezen is of dat er een of andere voet is aangegroeid.
Nou ja, ze kunnen mij de oren aan de oren spelden. Maar God geeft je ook wijsheid. Het is wel belangrijk als je werkelijk weet wat God in een mensenleven doet. Dan is dat tastbaar. En bij Deborah is het tastbaar dat haar borderline is genezen. Dat is duidelijk. De hele familie ziet dat, iedereen om hem heen. Ja, als je blind bent en je wordt ziende, dan kun je toch lopen zonder een stok en zonder een bril en al die dingen meer. Dan hoeven mensen je toch niet meer te lijden. En dat is juist het mooie. Waar Jezus komt, hebben we te maken met werkelijke genezing. Als Jezus in jouw leven is, dan hebben we te maken met de werkelijke wonder van God in jouw leven. En dan gaat het niet om Hans Blauw, het gaat niet om een David Maasbach of een Matthäus van de Steen of om wie ook. Het gaat om Jezus, dat Jezus jou heeft aangeraakt, dat Jezus jou heeft genezen. En wij zoeken heel vaak naar een genezer. We zoeken heel vaak naar een gebedgenezer. Maar ga niet op zoek naar een gebedsgenezer, ga op zoek naar de genezer. En dat is Jezus die jou totaal kan veranderen. Amen. En Jezus die komt bij de schoonmoeder van Petrus. En deze vrouw die ligt op bed met een hevige koorts. En Jezus die raakt haar alleen aan. En op dat moment genees. Dat is de kracht van God op mensenlevens. Die kracht van God die heb jij ook in je leven. Want we zijn allemaal zijn we geroepen om het goede te doen. We zijn allemaal geroepen om het evangelie te brengen. En dan maakt het helemaal niks uit waar het gebeurt. Gisteren was ik in een repaircafé in Zwolle, in Stadshagen. En ik kreeg een gesprek met een man. Ik mocht met hem bidden. Halleluja. En hij zei, ja, ik ben Jezus, ben ik kwijtgeraakt een beetje. Ik ga niet meer naar de kerk toe. Ik zei, luister joh. Het beste besluit wat ik ooit in mijn leven heb gemaakt, dat is Jezus te volgen. Dat was mijn beste besluit. Want ik weet gewoon, als God niet in mijn leven was geweest, dan had ik hier niet meer gestaan. Dan had ik al lang een eind aan mijn leven gemaakt. Maar juist door het begin van Jezus in mijn leven is er een verandering plaatsgevonden. En ik denk dat heel veel mensen dat hier vandaag aan de dag kunnen zeggen. Van als God niet in je leven was geweest, dan was je nergens geweest. En dat is juist het zo geweldig mooi. Kijk, Jezus heeft veel te maken met die schriftgeleerden. Die altijd heel erg hem moeilijk maken. Maar luister. We moeten ons niet aantrekken van de wereld. We moeten niet ons aantrekken wat de wereld over jou of over mij zegt. Maar kijk gewoon naar de geest van God. We kunnen kijken naar allerlei bedieningen en alle mensen en allerlei vertellen. Die is niet goed en die is niet goed en die is niet goed. Ik denk dat we allemaal mensen zijn die niet perfect zijn, niet volmaakt zijn. Maar we willen wel proberen perfect te zijn in ons dagelijks leven. En dat is iets, heel iets moois, wat je gewoon ziet. Wil je ook meenemen, wat ook belangrijk is, dat we mogen weten dat er geen andere naam is onder de hemel en op deze aarde, de naam van Jezus die jou kan genezen. Amen. En geen andere naam. Bakwan kan het niet. Boeddha kan het niet. Laude Palingboer kan het niet. En noem maar anderen op. Hans Blauw kan jou niet genezen. Alleen Jezus. En dat is die belangrijke naam, Jezus Christus, die jouw leven drastisch kan veranderen. En wat voor ziekte het ook is, dan maakt Jezus niks uit. Want hij legt op iedereen de handen. Er waren mensen die waren demonisch bezet. Ze werden geterroriseerd door een demon. En dan op dat moment kwam Jezus, die kwam daar. In de kracht van Jezus kwam in het huis. Als je kijkt naar het dochtertje van Jairus. De kracht van Jezus kwam in het huis.
van Jairus. En dan op dat moment zegt Jezus gewoon tegen dat meisje, sta op. Het is een bevel. Soms moeten wij een bevel geven, een commando geven aan iets moois. En weet je, een commandant, heb je wel eens, hè, dat sommige mensen kunnen zeggen, oh, je bent een commandant, je commandeert mij. Pak even koffie, doe even dit, doe even dat. Ja, juist. Maar er komt ook zo'n hoofdman over een leger, komt bij Jezus. Hij is ook een commandant. En op dat moment zegt hij tegen Jezus, van Jezus, één van mijn knechten is ziek. En dan zegt Jezus, wat zegt hij tegen hem? Ik ga met je mee naar huis. Ik ga met je mee naar jouw huis. En dat wil God ook. God die wil in ons komen wonen. Hij wil in jouw woning gaan maken. En hij wil daar een plaats in hebben. Nou was het natuurlijk niet zo dat Jezus, die wil ook graag in zijn leven komen wonen. Maar Jezus die wil met hem mee naar huis. En dan is daar de wet op dat moment van de Joden, dat God is zo heilig en zo groot, die kun je niet zomaar in je huis toelaten. Dat is de wet van de Joden. Dat is de kanttekening. En daarom zegt deze hoofdman tegen Jezus, van luister, Jezus, als u slechts één woord zal spreken, dan. Dus woorden van jou hebben kracht. Jouw woorden doen ertoe wat jij vandaag in je leven gaat zaaien. Woorden hebben scheppingskracht. God sprak en het was er. Halleluja. En als Jezus spreekt, dan gaat er iets gebeuren. En dat is juist zo mooi. En dan op dat moment heeft Jezus, die heeft een gesprek met deze hoofdman. En deze hoofdman die zegt tegen Jezus, van luister Jezus, als jij dus dat ene woord spreekt, dat die persoon zal genezen, dan geloof ik daarin. Want ik stuur ook mensen aan in het leger. En als ik ze een commando geef, om bijvoorbeeld water op te halen of in appel te gaan staan, dan doen ze dat voor mij. Hij had dus autoriteit. En zo heb jij ook als kind van God, heb je autoriteit gekregen van de levende God om op zieken de handen te leggen. Dat is God zijn autoriteit voor jou. Dat mag je weten. En dat is zo bijzonder mooi. In deze hoofdman, die weet op dat moment van, hij mag die autoriteit mag hij gaan gebruiken. En die gebruikt hij ook in zijn dagelijks leven. Want daarmee stuurt hij een leger aan. Nou, ik wil tegen jou zeggen dat jij bent een soldaat van de levende God. Amen. Amen. We zijn geroepen om tot dienstbetoon te komen in zijn koninkrijk. En niet zomaar. Nee, geweldige dienstbetoon. Ik mocht dan met deze jonge man spreken in die repaircafé. Ik heb hem de handen opgelegd. En ik vroeg aan hem, gebeurt er iets? Hij zei, wel iets. Maar weet je wat het mooie was? Er gebeurde wel iets. Niet op dat moment aan zijn rug hoor, dat niet. Maar er gebeurde iets in zijn hart. Want hij dacht terug aan de momenten dat hij in de kerk was geweest. En hij dacht terug aan de momenten dat hij de kerk had verlaten. En je kan genezen. Dat kan. Er komen ook 9 mensen bij Jezus. Ook bilaatsen, hè? Ook weer. Hè? Ja. En 9 mensen, alle 9 genezen. Allemaal. Alle 10. Maar er komt maar 1 terug om Jezus te bedanken. Dus wat ik hiermee wil zeggen is, God kan jou genezen. Ook vandaag aan de dag, als je kijkt voor de camera, God kan jou genezen, want ik spreek straks genezing over jouw hart. Maar wat heb je aan jouw genezing? Dat het in je lichaam wel is, maar niet met je ziel. Dat je niet behouden bent voor de eeuwigheid. Ik denk dat is belangrijk juist. We kunnen met onze prachtige mooie lichaam verloren gaan.
En God, u wil dat niet. Zijn liefde, die is zo groot. Zijn hart gaat naar jou uit. Hij wil dat er niemand verloren gaat, zelfs niet één. Ja, als ik een vergelijking heb met Jezus. En die man, hij heeft 100 schapen of 100 en één van die schapen is weg. En dan op een gegeven moment gaat die man, die gaat op zoek naar die ene schaap. Zo moeten wij ook op zoek zijn naar die ene persoon. Dat hij gegrepen mag worden door de Heilige Geest. En dat hij een nieuw leven mag gaan krijgen. Halleluja. Want dat is zo belangrijk. Want de Heilige Geest van God hebben we nodig in ons dagelijks leven om te kunnen functioneren. Deze man, die werd eigenlijk bestuurd, die man, die overste, die werd bestuurd door de Heilige Geest. Dat hij wist dat als Jezus één woord zal spreken, dat zijn dienstknecht op dat moment gezond zal zijn. En dan zegt Jezus iets heel moois. Die zegt, ik heb nog nooit zo iemand ontdekt en gezien als jou met zo'n groot geloof. In Israël. In Israël. Halleluja. En Israël was toen in die tijd groot hoor. En er waren heel veel mensen. En er waren ook heel veel fariseeërs en priesters. Maar die hadden niet zo'n groot geloof als deze hoofdman. En vandaag aan de dag zie je dat ook heel veel mensen, dat ze hebben geen geloof. En een kind van God is de basis, is het geloof, Hebreeën 11. Door uw geloof. Halleluja. En dat is iets moois. En dat mag je weer gaan zien. En ik denk zelfs dat het belangrijk is, van als we spreken, dat we spreken over werkelijke bevrijding, genezing en herstel in mensenlevens. Dat je mag weten dat de levende God werkelijk leeft. En als we genezing nodig hebben, dan hoeven we niet specifiek naar een Benny Hinn. Nee, we moeten gaan naar Jezus. En zeggen, Jezus, hier ben ik. En genees me maar. Jaren geleden, ik had ook last van mijn benen. Ik had last van mijn hart. En ik stond in de rij. En ik zei, Heer, hier ben ik. En genees me maar. En dat gebeurde op dat moment, gebeurde dat. Ik werd aangeraakt. Deborah, die elke keer weer naar voren ging. Elke keer zei van, ik weet dat er elke week gaat er een stukje genezing in mij plaatsvinden. En dat is zo mooi. Vertrouw op de Heer met heel je hart. En steun niet op je eigen inzicht. Ken Jezus op al je wegen. Dan zal Hij je paden recht maken. En dat is juist het hele mooie wat we weten. Als ik kijk, gewoon, Henk, het is een wonder eigenlijk wat je mee hebt gemaakt. Hè? Ja. Het was 164... Zoiets? 160. 160. Naar 55. En dat is naar 55 gegaan. Van de week dat we gebeden hebben voor jouw zus. Ja. Ja. En dat er de bloedwaardes, ja, dat die op dat moment de ontstekingen, dat die naar beneden gingen. En nu nog weer. Voor en nu nog weer. Ja. En ik ga bidden voor jou ook hier op het internet. Lieve Vader God, ik dank u wel. Ik dank u wel, Vader, dat uw arm niet te kort is om mensen aan te raken. Maar Vader, ik wil eerst bidden voor de mensen dat ze u mogen leren kennen. Heren, misschien zijn er mensen die meekijken. Dan wil ik je vragen om dit gebed mee te bidden met mij. Lieve Heer Jezus, hier ben ik. Ik wil mijn leven aan u geven. En Heer Jezus, ik wil u vragen, wilt u mij reinigen en heiligen van alle ongerechtigheid? En wilt u dat van mij afnemen? En wilt u mij een nieuw leven geven? Wilt u nu in mijn hart komen wonen? Heer Jezus, ik dank u wel dat u nu door het geloof in mijn hart bent gaan wonen. Heer, dat ik nu een zoon of een dochter van u mag zijn. Heer, ik dank u ervoor. En op dit ogenblik zie ik iemand in de geest kijken naar deze film.
En deze persoon heeft de depressie. En ik zeg tegen jou, depressie, wijk in de naam van Jezus. En ik giet vreugdeolie nu over je leven uit in Jezus naam. Ik voel dat er iemand is die heeft last van zijn rug en van zijn schouders. Op dit ogenblik spreek ik verlossing uit en dat de jukken op je schouders verbroken mogen worden in de naam van Jezus. Ik zie ook een heel groot licht van Gods troon komen voor iemand. En die zegt, mijn dochter, ik heb jouw ellende en jouw pijn heb ik gezien. Ik heb gezien dat je vastzit aan de alcohol. Ik heb gezien dat je jezelf wil verzuipen eigenlijk in de alcohol. Je wil jezelf verdrinken. Maar nu komt mijn licht over jou in de naam van Jezus. Ik zie iemand in de geest die heeft last van zijn benen. Hij kan moeilijk lopen. En op dit ogenblik zie ik de hand van God naar je benen gaan. En je benen worden op dit ogenblik aangeraakt in de naam van Jezus. Ik zie ook een hele grote vreugde komen over een hele grote groep mensen. En ik zie dat die mensen hebben vuur in hun handen. Het is net een opwekking. En ik zie op dat moment de kracht van God op de kinderen Gods komen. En de vreugde van de Heer, die is jullie kracht en jullie zullen doorgaan. Jullie zullen niet moeder worden. Jullie zullen doorgaan met het goed te doen. En ik zegen jullie daarmee in de naam van onze Heer Jezus. En ik zegen de mensen met die schaarste hebben, die op dit ogenblik niet vooruit kunnen. Ik zegen ze met de overvloed van Koning Jezus op je leven. Vader, ik dank u wel op dit ogenblik dat u alle gebeden hebt gehoord en mij hebt kunnen inspireren door uw geest. Heer, en door uw majesteit. En ik dank u wel voor uw voorziening. In de naam van Jezus, wees gezegend. Amen.